Goeiedag. Hallo. Wat is dit? Godverdomme. Zeg ik me dood. Sorry. Wij zijn van Heer van Omroep Friesland. Ja, ik praat geen Fries. Oh. En de vraag is, Joert, wat hing er bij jou in de Christbeam? Kerstbal. Kerstboom. Je mag kijken wat ik er alles te zien. Oh, Kom maar binnen. Dit is leuk. Overal Friesland. Maar gelijk alle lichtjes aan. goeiedag. Oh, Zal ik gelijk alle lichtjes aan doen? Ja. En dit doe je elke jongen even, zo'n rolletje. Ja. die is er ook bij. Ja? Nou is alles aan. Ja. Want Jo, zit je dan wat te zien hoe mevrouw de lampjes onder op? Ja. Ja. Ja? Ja. Je bent slechte benen, dan ken ik niet alles aandoen. Maar Jo bent wel echt een Christfanaat. Ja. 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 Vroeger altijd Sinterklaas gedaan met de kleine kinderen. Maar ja, we hebben nou geen kleine kinderen meer. Ja, 10 kleinkinderen. Zo. Maar ja, nou is de kerst hè. En dat vind ik veel gezelliger. Ja. Wat maakt het de Christ zo gezellig? Ja, ik weet niet, die lichtjes om je heen en de saamhorigheid met elkaar. En dat is echt hartstikke gezellig. Hoe betiert beginnen jou dan? Oké. In oktober. Ja, oktober. Mijn dochter is 14 oktober jarig. En die zei in één keer van, mama, de kerstboom staat nog niet. Hoe liep dat? Ik zo, ja. Ik zet hem volgende week neer. Nee, heb ik hem ook neergezet. Maar vroeger toen je nog wat beter te been wien, toen hoop je ook wel wat Ja. mooi. Ja, sowieso. Ja, maar nou niet meer. Nee? Nee, mijn man is ziekelijk. Oké. En die is gelukkig weer thuis. Maar op dit moment gaat het goed. En schat? Houden doen. Maar ben dan misschien deze Christdagen niet extra speciaal? Ja, sowieso. Want deze kerstdagen is hij weer thuis. En verleden jaar was hij niet thuis. Toen zat hij in een verzorgingstehuis. Maar nu is hij weer thuis. Dus dit is extra. Sowieso. Ja. Je mist er toch wat. Ja. Hè? Hij is 66, ik ben 61. Nog veel te jong om alleen te blijven staan. Geef mij maar gewoon mijn eigen huisje en mijn eigen vrouwtje en Ja. dan ben ik koning terug. En hoe ziet dan de Christdagen er voor je uit? Ach ja, je kan het zelf van maken. Je kan gewoon zelf maken. Tafel vol met lekkere hapjes en alles. Ja, rollade, sgoem met Alles. allemaal hapjes op tafel. De tafel staat hier altijd vol. Ja. Jo, met jouw man wat te verwennen. Jawel, sowieso. Ja, hij deed het vroeger voor mij, kookte hij altijd. En nou doe ik het. Ron ben al omdraaid. En de rollen zijn omgekeerd, dus nu zorg ik voor hem. Ja. Als je getrouwd bent, is voor- en tegenspoed. En dan hoor je voor elkaar te zorgen.